Shonang moru bon dia of bon noche. Te qua we merdia centenar di gente abre YouTube pa mira e 4 video nang kuma upload tocante Pierre Lover Jr. Pa qua mi quiera agradecer vosso mas tanto. Aprovechando che oportunidad mi quiera invitar vosso pa tirar un vistazo riba algún di 254 sobranan que contiene un variedad di otro tópico nang que tindi a ver con nos corso di antes. Mi disculpa na nos isla ng hermana Aruba y Bonaire pa qua praticamente mi not imaja cosa, unicamente algún producción privada con más claro mi not vai pone kiriba. Pierre Antoine Lover Jr. su ceremonia di despedida. Mientras tanto, vos ya por mirar mi video anterior cuánto gente ha bin rendi Pierre un último homenaje ne crematorio situado en Noorderveld, Nieuwegein. Rose, su Yunan y otro asistente ha un programa sumamente extenso de otro para dar a Pierre una despedida merecida. Den aula fúnebre a resonar discurso, poesía, canto, música y te hasta baile. Vanessa Huisman, jongen di Roos, di qua Pierre tabata su tata di crianza a abrir a ceremonie en agradeciendo tur qua bini. Lieve papa Pierre, zoals wij jou altijd noemden. We hebben jou mogen leren kennen in de muziekwereld. Als een trots paar zagen wij jullie, jou en mama Isabel, altijd vrolijk spelen. Al heel gauw kregen wij een hele sterke band. Tijdens feestjes, zowel van de familie of op beurzen, hield je me altijd in de gaten. En je zei altijd tegen mij, je hebt een mooie uitstraling. Je kan goed dansen, doe er wat mee. En al heel gauw trad ik met jullie samen met de dansgroep Salsimas of met een van mijn danspartners op door heel Nederland. Jullie zorgden ervoor dat ik altijd kon stralen. Helaas in 2003 hebben we afscheid moeten nemen van mama Isabel. Tijdens jouw verwerkingsproces groeiden mama en jij dichter naar elkaar. Jullie waren elkaar steun en toeverlaat. Seguidamente es simpático pareja conocí Ron Corso y Holanda. Esmei y Irving Franz a pone turio y tera penso un rato sina riba e Corso leu di nosa ya otro banda de océano. Mi orador familia a pidi Robbie Schouten pa pronunciar e promi discurso. Hij was altijd zo'n vrolijke persoon, een hele aardige man. Daarom zijn er zoveel mensen hier op een maandag. Ik kan me voorstellen op een maandag midden in de week, waar er these bussen hier naartoe rijden. Zoveel mensen die moeite genomen hebben om Pierre nog even te gaan bedanken voor het mooie tijd die hij ons allemaal gegeven heeft. Ook zijn muzikantenvrienden. Ik bewonder hen, want ze staan daar met een beetje weemoed in hun hart, maar ze gaan dadelijk een paar van zijn liederen brengen. En dat brengen ze ook niet alleen voor ons, maar vooral voor Pierre. Nou weet ik, Pierre goed kennende, en dat zijn ook zo met al onze artiesten hier, wat het belangrijkste voor een artiest is in zijn hele leven, in zijn hele carrière, waar je het grootste plezier mee kan doen en echt een dankjewel aan een artiest kan geven. En dat is door hem nu, voordat we beginnen, een staande ovatie, als iedereen even opstaat en hem een werkelijk grote staande ovatie mag geven aan Pierre Lover, grote muzikant, grote persoonlijkheid, en hiermee bedanken voor wat hij heeft gedaan. Grote muzikant en een fantastische persoon. Namens Pierre moet ik jullie voor deze staande ovatie bedanken. Dat is Pierre zeker verdiend. En nog één keer een hele dagen een applaus voor Pierre Lover.
Y el segundo interpretación musical de una canción de voz de Lucio García. Amas tu buen amor, para mí no era importante, corté solo una flor, lo mejor de cada instante, viví la inmensidad, no sé si más que otro cualquiera, y así que viví a mi manera. Primeiro man de Pierre pa dirigir su mes naar je present en dan tabata Lulu Lover. Er is een groot stuk uit een muur die bestond uit 11 broers en zussen. Maar dat stukje gaat mee met Pierre. Want waar hij nu gaat in het paradijs, gaat hij beginnen aan een wederopbouw van dezelfde muur. Dank u, mijn roman. Dank u voor Turcos. Siguiente orador tabata Josephine Lover. Maar, lieve broer, je was te moe. Je hebt je strijd gestreden. Je zorgen en verdriet behoren niet tot verleden. Rust u me uit, mijn oudste broer. Je bent bevrijd uit je lijden. Maar wat is het zwaar van jou te moeten scheiden. Dag mijn lieve broer. Rust zacht. Onde wals nan ku Pierre ayer di toca masha tanto mes na fiesta na Antiano passer bailar door di pareja nan di gruppo folclorico te son llama Aura. Anto de caso aqui Vanessa a forma pareja cu el caballero Shendel donando asina un homenaje na Pierre. Rinks, de Hollandees ku basta aan je passa, tabata dokter in Sint Elisabeth Hospital na Corso. Rink tabati un jazz trio, den qua Pierre Lover tabata bajista. Pierre was een groot artiest en een meesterlijke entertainer. Met zijn praatjes tussendoor en zijn inspirerende optreden kreeg hij iedereen op de dansvloer en was elk optreden een succes. Ook met het jazz trio speelden we nog af en toe. Gezien het feit dat we eigenlijk voor een tweede keer bijeen waren, heten we nu Arie Kok Dos.